En we beginnen met het bericht dat er een hitterooster van kracht is. Morgen, donderdag 21 augustus, gaan de scholen weer beginnen, back to school. En dan geldt er ook een rooster voor de extreme hitte, die nu al de afgelopen periode voelbaar was, maar zeker verwacht wordt voor de laatste week van augustus, september en het begin van oktober. In die periode kunnen scholen ervoor kiezen om eerder te sluiten. Basisscholen kunnen al om 12 uur sluiten, middelbare scholen om 12:30. En op die manier voorkomen dat de leerlingen te lang echt op het heetste moment van de dag in de scholen zitten. Verder wordt aangeraden, nou niet aangeraden, wordt bepaald dat vooral de vakken waarbij je veel moet concentreren aan het begin van de dag wordt gegeven, aan het begin van de ochtend. Dus niet om 12 uur. En worden er allemaal naast de roosteraanpassingen worden er allemaal maatregelen genomen, zoals het plaatsen van ventilatoren. Wordt gezorgd dat er voldoende drinkwater beschikbaar is. En scholen mogen soepeler omgaan met de kledingvoorschriften, zodat leerlingen zich lichter kunnen kleden. Allemaal om de komende extreme hitte, die jaar na jaar na jaar te voelen is in deze periode, zoveel mogelijk toch op te kunnen vangen en dat het schooljaar gewoon kan beginnen.